Oranje Pinksterman die wie het precies 100 jaar verlien dat de eerste Alversterrentocht op de fiets houden waard. Omroep Friesland gie maar schreeuwer Willem Skoorstra, tekenaar Peter Pontiac en publiciste Nienke de Jong op zoek naar de betjutting, de historie en het gevoel van de fiets Alversterrentocht. Ja, zit 100 jaar fietshistorie, ja. Als gevolg van de op 7 februari 1912 gehouden Elfstedentocht en wedstrijd per schaats rijpte het plan bij enkele Bolswouder heren en nou, enzovoort, enzovoort. Ja, geweldig mooi. Hè? Dat zou ik bewaarbelen is, maar goed grootschap was. Ja, fantastisch. In 1912 was er een Alversterrentocht op Redenshouden en op alle controleposten zit een zogenaamde controlecommissie. Die dus de kaarten tekenen, die moesten en de tijden opschrijven. En de commissie hier in Balzert, die zit in de tuin van de Doelen. En daar zit onder meer bij de huisarts Beekhuis. En die huisarts Beekhuis, dat weer zelf een verwoed fietser, maar die hier zelf die Alversterren al een keer dus fietst in Jontje en Alve, maar een stuk maten. En die zei toen van ja, dus even, wat ze winters op Redens organiseren kennen, dat kunnen we simmers op de fietsbaan. En dan kiezen we een periode van mooi waar en dat is Pinkster. Dan kunnen mensen echt genieten van het Friese landschap. En dat is de stadmaalijn. Wat een rot waar. Het regent al de hele dag. Het wetter staat al centimeters dik op het ijs. Een wonder dat er nog 60 man te vinden binnen die te Alversterren het rijden willen. Nou, zes dat wel. Sneu voor die rieders. En voor us. We zouden bals het zo mooi onder de aandacht brengen kunnen maar zo'n tocht. Maar het zocht er net uit, joh. Ja, dat geldt eens van heel Friesland verzeld. Jammer dat die Alversterrentocht alleen nog in de winter houden worden kan. In de maaitijd zou mooier wezen. Ha, ja, maar dat zo'n je kunstdienst maatje mat of zo, dat slaagt het nooit. Nou je het zo zeggen, ik ga een periode in de Alversterren eens op een fiets bij Delwest in de maaitijd. Prachtig wie dat. Zegt dokter Beekhuis, wat jij ik nou? Dat is een heel goed idee. We moeten alle jaren een Alversterrentocht op een fiets organiseren. We richten voort een voorbereidingscommissie in het leven en jou voor de voorzitter. En de wind, die is er nou nog niet. Dat komt helemaal. En we hopen zeker... 3, 2, 1. En heel veel succes allemaal. Daarom ook geen andere fietsen mee. Ja, daarom ook geen andere De jeugd een beetje 5 uur 16. Sjoch,
De koepel van een oneindige loft die het nonchalant haast maar de jermtakken op het Ierdske plot van diepe gruiden leidt. Daartussenin, voor het eer aan de horizon, een lange sliert fietsers die het loft en ierde om elkaar vast ritst. Een beeld dat als men dat een keer sjongen het op het netvlies hingen bloot om er nooit weer uit te gaan. Wat is het dat duizenden mensen één keer in het jaar op Pinksterman die bij elkaar brengt, om daarna in kolonne bij de Alversteden van Friesland langs te fietsen, en dat al 100 jaar lang? Men kan het je afvregen. Want zou het bijgeliefst net volle gadelijker wezen om zo'n tocht op zomer een willekeurige dag te rijden, alleenig of met een groepje vrienden. Dat had enkel maar voordelen. Een relatieve restgeniertje van de natuur en het eergewijd, zonder dat oren die opjaaien of van het chillen rieden. Dag en tijd zelf plannen met buienradar op de smartphone, zodat het wist bist van mooi en droeg waar. Maar dat is het vergees, een net onaardige bijkomstigheid in tijden van crisis. Reden genoeg om net aan te sluiten bij die sliert fietsers die het loft en ierde ritst. En toch gebeurt het. Toch wacht het elke nien op die ene dag in mei dat ze weet hoe betiert van bed matten om in ware wien 240 kilometer door het Frieske land te fietsen. Een enkele fietser is wat anders dan 50.000, hè? Dus daar moeten we terdege rekening mee houden. En ik in de keuze van de dieken die we broeken. Er moet voldoende breedte wezen. Toeristische fietspaden zijn mooi, maar net altijd om 15.000 fietsers het deel te sturen. En dan krijg je inderdaad een probleem. En dit leidt dus echt een knelpunt voor u, zeker in de keuze van de route. Beekhuis weer een vooruitstrevend man. Hij wist in tijd in feite wel aardig vooruit. Hij wilde er ook net een wedstrijd van maken. Hij had een hele liedse taaiefte die naar de oren bestuursleden dat de tijden van terugkomst die mochten op een stadkaart optekenen worden. Maar dat hier ik leer net gewoon, want het puur een toertocht. Ik zie een wedstrijd moet het worden. Ja, dat denk ik hè. Om het onder net, wij hoeven hier geen topsporters. Het gaat erom dat de mensen zoen libje en goed bewegen en onderwijs genieten kunnen van het prachtige landschap. We doen het op Pinkstermandi. Dan is Friesland op zijn mooist. Maar dan ga je tjen het advies van Pim Mulier in. Denk erom, dat is de grootste sportgoeroe van het land. En die zei, geweldig idee, zo'n fietsalverstedentocht. Maak je er een prachtige wedstrijd van. Een wedstrijd. Dat is het op het ijs ommers ek. Ik prakkeseerde net oer. Mulier kan zeggen wat er wil, maar ik ben huisdokter en ik zeg... Het gaat om de zoenens van de mensen. Daar is die Alverstedentocht een prachtig uithingboord voor. Heren, zo doen we het. En hierbij hebben wij de fietsalverstedentocht officieel oprichten. En nu wil ik ook naar boeten, het staat je blauw van je sigarenreek. Er is iets raars met de Alverstedentocht. Elke keer als ik er op waarom sjog, vind ik het een machtig mooi evenement. Denk ik aan al die juichende meesken die het langs de kant staan met hun partytenten en hun ghetto blasters en hun vuvuzela's. De honderden vrijwilligers die er maar alle leefden voor zwargje dat ze net ontsmotsrieten wist wanneer ze dik oorstekken wost. On de meesken die bij Bartlehem een appel onrikken. En dan denk ik aan alle korpsen en shantykoren die manmoedig van het ene stimpelplak naar het andere stimpelplak blazen en zongen. Daar denk ik aan op die 364 dagen van het jaar dat ik net de Alverstedentocht fiets. En ik denk eraan tijdens de eerste 150 kilometers. Want het bopperste roentje is wat te dwaan.
De daai is nog jong, de benen nog fris en de kont is nog zacht. Enthousiast wuif ik naar alle meesken aan de kant. Roep ik harre naar haren. Hey! En zie ik tegen mijn fietsmaten dat het hartstikke mooi gaat. Wat binnen we mooi fut nou, zissen we. De Afstijdendag onderscheidt me gewoon van dat de diversiteit in de deelnemers is volle groter is bij de oren. Het tal vrouwen wat de Afstijdendag fietst, dat percentage, dat is absoluut volle groter als bij vergelijkbare tachten in Boerenland. En dan nog, de Afstijdendag die loopt ik alle jaren bij die, ik bedoel, als ze hebben we eens vergelijken Sinterklaas, maar dat jet bij die Afstijdendag. Wat de meesken. 260 man en zelfs een paar vrouwen. Zedeloosheid is het. Als vrouwen de wasktobben verruilen voor de fiets, is de einder voorbij. Ach man, jou ook al? Mijn huisarts zei hem ekkelsa dat ik een cachet onderloeken moest op een fiets. Beste meesken, welkom in Balzert. Als ik haast het startschot jou, fiets je hem eerst naar Haas en dan het noorden van de provincie in. Maar ik wil eerst nog zeggen dat ik het mooi vind dat je hem deze inspanning leest. Wat een praatjes, kom, het korps gaat al spelen. Dat het belangrijk is dat je hem goed tarret hebben en dat je hem... Ik lig gebroken in mijn bed. Ja, jullie morgen, hè? Heb net de douche weer uitgezet. Ja, lieve mensen, goedemorgen. Ik wilde wel, maar het ging niet echt. Mijn kater won weer het gevecht. Meestal zeggen ze vaak, als het door de fietstocht gaat, dat het zo gezellig is. Gezellig is budget een noffelijke omstandigheid of noffelijk gevoel. Vreugelijkes, smoekers, vertrouwdens. Meestentijds het gezelligheid met oren te krijgen. Een keer zit met goed zelfskip. Daar gaat het dus om. Een prestatie lever je in groepsverbonden, waarbij de prestatie ondergeschikt ligt aan het feit dat het in een groep gebeurt. Een grote groep van zo'n 15.000 mensen en dus navenant meer gezelligheid. Daarover sprutsen is het net opvallend dat een katholieke volkssport, als het fietsen, maar zijn bourgondische achtergrond zijn plakvoen heeft in het protestantse Friesland. Dat de geur van piepermuntjes en mongen heeft, maar die van vierreek, bier en vlaai. Oké, het is geen hutfietsen, maar de hut betekent flink gasjong. En daarmee heeft het wat van een Brabants criterium in Frieske contraien. En wat te denken van de overeenkomst met het carnaval? Rare pakjes, nuvere petjes, onnozele vestjes. Het heeft er een soort van dat de deelnemers en taskogers krampachtig bezit die gek te dwan. Nu staat helendal het wezen van de meisken net is. Maar horen is de Alversterentocht wel een typisch Friesk fenomeen? Als het zijn orentochten of marathons in de rest van Nederland is het antwoord ja. Soms begint met het decor dat de tochten in afspeelt. Friesland is ooit de mooiste provincie van Nederland keersen. En misschien wel het grootste pad van de net-Friesen docht krijgt daarom mooi. Om de leegte, de wolkenloften en het pittoreske te onderkeren en te bewonderen.
Friesker als dat wordt het net. Boven dat is der de wisselwerking tussen deelnemers en taskagers. Die is onmiskenbaar Friesk. Want waar ooit de Frieske vlaggen in al zijn verschillende gedaten zien wil, maar de klompen, shirts, korte broeken, sokken, boesdoeken, petten en sjaals maar een sturfje. De een is er verwaai. Fietsen, die heb ik in het noorden en dat zien we ieder jaar op Pinkstermandi. 15.000. En inderdaad, het is wel zo dat voor hen dat een groot part van de fietsers hier uit het noorden kwam, uit Friesland, 60%. Maar zo langzamerhand is het al andersom. 40% Friesen en 60% uit de andere provincies. Weer van een heleboel uit het zuiden inderdaad. En ik uit België. Dus wat dat betreft is de stelling van het is voor katholieken misschien wel weer weer. En ik ben zelfs ik katholiek en ik fiets ik. En Bolzert is een katholiek En Bolzert is het Rome van het noorden. Ik wil even bijpraten, Trudy, over de situatie op dit moment. Dat kan. Hoe ver zijn we met de EHBO-kosten? Alles is nou in functie, neem ik aan. Nee, alles is er nog niet in. We zitten tot en met Staveren. Wat een rotwaar, mijn pak verruimt helemaal. Dat ze morgen wel naar de stomerij moeten. Nou ja, jong ben we weer in Balzert en daar kunnen ze goede feesten horen. Dus dat ze wel een gezellige boel worden. Gezellig? Alleen nog fietsen is helemaal net gezellig. Die verrekte rotboer van mij. Ja, Dutje wist meestal wel een dag vrij om die tocht te fietsen. Maar eerst wilde keimelken verzels. Kom, ik vergeet me 2 uur achter de rest doen. Trainen? Ha, man, ik heb pas 2 weken alleen mijn eerste fietskeepje kind. Dus, sorry dokter Beekhuis, goed daarret ben ik net. Maar jouw orenadviezen volg je ik keurig op. En die kampverspiritus op haar kont, super. Wat is de mooie dag. Want Balzert gaat het best. Maar dan de onderste route. Bij Sleert komt altijd de dip. Want hoe goed als je ook voor die zelfs zwargest, op een gegeven moment krijgt een dipke. Wij krijgen hem dus altijd bij Sleert in de buurt. Al 180 kilometer fietst, maar je mat er nog zo'n verrekte zeediek nog oer. En het wordt maar letter en letter. Maar inmiddels weten wij wat we dan dwan moeten. Sjongen, als het net meer gaat, als alle gezichten op onwaar staan en we al beginnen te praten over een kuttocht en die kutfiets, dan sjongen wij. Als jongst verjist even dat die benen al vol rennen. Dat die schouders zo verkrampt binnen dat ze haast bij die eren zitten. Dat de bonken in die bibs haast uit die broekjes stekken. En dat die kut onvielt als een uitrookte vulkaan. Zoon, ja. Ja, dat hij niet voorbij schiet. Nee, ik hou in de gaten. Ja. Super. Ja, ik neem hem zo in de vlees, daarnaast is alleen wow. Nee, dat ken ik. Ja, de pater. Hey. Die meneer Muda, weet ik verder niks van. Ik weet alleen nog dat hij op een foto kwam is in Hilpen. En dat er uit Greens kwam. En als je dan de tijd van aankomst zorgen, dat hij aardig tijd in beslag nam. Want daarvoor weer hij aardig op tijd. En wat Pagel zei, toen moest er uitbetretter worden. Dus, maar goed begrepen, daar kwam zijn mama zijn kastje voor, die doek gewoon. En nou heel wat tijd in beslag. Ja, daar is het.
Hey. Zo jongen, zal ik jou even stempelen? Waar wil je me stempelen? Doe eens je voorhoofd leeg. Je bent nat. Ja, eindelijk. Nou, Het zou een keer tijd worden. eindelijk. Ik weet niet wat voor of achter is. Daar moet je stempelen. Echt waar? Ja, niet daar. Nee, oh nee. Daar. Wat voor een idee geeft het voor jou dat 100 jaar geleden hier zo ook de Elfsteden top rijdt? Nou ja, dat is natuurlijk heel erg grappig om dan nu dat nog een keer te mogen rijden en in de voetsporen te treden, om het zo maar te zeggen. In de voetsporen van je overgrootvader dus, hè? Precies. Voor Cels is de fietstocht een Fries fenomeen. Naar moderne begrippen is het ook een oud evenement. 100 jaar is een heel skoft en jouwt het alleen nog daarom al een mythische glans. Maar zonder wortels, de onzichtbare drijfveren, het collectief onbewuste ook nog een rol spelen in het bestaan van de tocht. Want het kan geen tafel wezen dat het in maaien plak vindt. Een man die het van oud stief stiert van rituelen en gebroeken. In een nog net zo skier verliezen zijn er tal van festiviteiten rondom in de provincie en op de eiland. Aan het begin van mei, maar ook maar de Pinksterdagen. Heidenske rieten en omgangen die het gaandeweg hebben schutting verleend hebben in het toch Luther, Calvijn en Menno Simons vormen geestelijke klimaat. Wat heeft van oerbleu wie bijgelijks het skipkasielen van Grauw en het klompkasielen van de Jonge Rijn in de klassen Lietseholle, Grutteholle, Lietsevolle en Gruttevolle. Volle net genoeg. Ek oude mei is nog een echo van diezenige vieren tijden dat de meesten bezocht hem een plak in de ring van de dingen te jaan. Joetedij is oude mei smieten met dong, hing je on en overal op een braderie van kreemkes delstruinen en exposities van amateurkunstens besjen. Mooi vanzelf, maar zocht het niet meer te krijgen met de intensiteit van de oeroude rieten. En het wordt kouder, die laatste 50 kilometer. Als wij bij Oude Madden de Sediek oprieden, is de zin in eens fut en helpt de wien aan. Het wordt beuken en dicht bij elkaar blijven en elkaar uit de wien zetten. Dan is het niet meer leuk. Dan was het naar huis, naar mem en naar een warme douche en een warme prak eten. Als die komt maar even van het zadel hel je meist. Want die vielt inmiddels alsof de oudruk van het onding op die reetbaand is. Als wij staren uit fietsen, luidt er een man in de berm. Het rode kruis stiert erbij. Wij gaan een dokter in ons groepje en die springt meteen van de fiets. De man had een hartaanval. Gelukkig rint het goed al. We zijn blij dat alles goed is met de man, maar hebben ondertussen de stalactieten wol onder noos hingen. We zijn alle jaren sa koud worden. Maar dan binnen er altijd nog de mensen aan de kant. Als zelfs denkst, kuttocht, maar in kutsteden en die kutstempelposten en stek mijn fiets maar in de brand, ik haat dat ding. Dan binnen er altijd nog de mensen aan de kant van de diek. Die juichen, hoe let het ik word. Ze hebben de tocht zo wat alle jaar uitrijden. Het kan net beter. Ik moet zeggen, ik vond het zelfs echt goed het wan. Al wie ik zo vlot net waarom als die valkena. Maar daar gaat het om ik net om, wat het eerste binnen is. Mooi dat de 6 vrouwen het ek oprijden hebben. En die mama's in houten poortek. En mooi dat de kranten zo positief hoe de tocht schreeuwen. Hoewel, wat schreeuwt de Haanse kranten hier? Deelnemers zo'n tijdens de tocht eens naar een museum kunnen matten. En wat schreeuwen zo sleert? Dat het publiek begon te klieren en vervelend waard in de achterblijvers, omdat ze dachten dat het om een wedstrijd ging. Nou, ik zeg het nog 1 keer, de Fietsalversteden is een toertocht. En wat mij betreft is er dat door 100 jaar nog.
Het blijft natuurlijk in eerste instantie een sportief evenement. En daar leidt de klaar mee op. Daarnaast maait natuurlijk een volksfeest worden. Maar of het groter worden moet, maar bijzondere grote feesten overal, nee, ik geloof net dat dat moet. Het blijft een sportief evenement weer bij de prestatie van de deelnemers voorop stiet. En ik denk dat we dat goed in de gaten houden met het. Wat onderscheidt uw Zalversterentocht van, bij wijze van spreken, een ronde van Noord-Holland of zeg maar, wat we hier verder met proberen, dat is nou correct het begrip. Jongens, wij hebben hier die Friese Alversteren. Wij hebben geen centraal gezag. Nee, die Alversteren die hebben hun privilege gekregen op een manier die is ik net de verklaring. We hebben Alversteren. Er is hartstikke lieds bij, maar dat jouw je neer. Sleert is een stad en Eindhoven is een dorp. Nou, dat is het. Ja, ik kan het net vertellen. De Alversterentocht is een omgang zoals ze vroeger existeerde. Bedoeld om de vruchtbrust te bevorderen van het loon en de meisken. Jongens en vrouwen, mannen en vrouwen op een bult in de vrije natuur. Lonkje, fluitje, kniepeertje. Als op Pinksterman die bij het dagje van de dag de zinnen uit de kiemen kroept, het scrutenul jacht de eerste deelnemers van het beer ropt, is dat het begin van wat misschien wel een orde aan het leven is. Onbewust, maar daarom net minder krachtig. Is dat net een wonderlijke gedachte? Zelfs de vorm is verloren in vergelijking met 1000 jaar geleden. Maar wetenschappelijk zien is alles dat verroert of wijzigt uw gedachten meer als wurg. Omdat krijgt in dat variabele het bewijs leveren wordt dat een verschijnsel net deel, maar een levend element in de maatschappij is. De Alversterentocht is neofolklorisme, een sociaal gevoel en het jou als individu verbonden vielen met de mierskip van deze tijd. Alsjeblieft achter de hekken voor druk op het plein. Geef de fietsers de ruimte die ze verdienen. Ich bin schon so lang hier draußen. Komm und trag mich wieder. Wohin ich will, nach Hause. Ich bin schon so lang hier draußen. Komm und trag mich, schlag mich wieder. Ich bin nicht still genug. En als er naar de finish komt, roept ze meteen: wat wie het leuk? Hoor je weer? Ik hou van je alle jaren. Wat is een fietsen een feest? Dat is het stomme aan de Alversterentocht. Het is 180 kilometer mooi, dan 50 kilometer verschrikkelijk en daarna is het weer 364 dagen prachtig. Maar ach, is fietsen ik net gewoon mooi werk? Men heeft beweging, het is in de frisse lucht. Men loopt dus een raar pakje aan, zetten ze een nieuw petje op en sjongt dus een dom veske. Gewoon omdat het kind en elke niet er aardig iets aan heeft. Men kennen hoor, slacht om het hutje op de schouders en roept de hele dooi: hoi! Je zere kont of bruts een bonker kan aanbreekt dwan on die charme. Dat stapelgekke provincialisme. Dat het toch nog eerder maakt dan wat het is. Al 100 jaar lang. Spring, love is blossoming. You take the fall and sacrifice. I'll cheer you